Leuk als Jos naar mijn vlog. We ben je dus op Staren bij het Scootjesielen. En het is hartstikke spannend al, ja. Leuk als Jos. We zitten in de auto, onderwijs naar het Scootjesielen in Staren. Dit is Welmer, zit je naast me, Welmer Meijer. Hoi. Welmer is kijk Heidwen, veel steden nog maar, hè? Oh. Ja, we zijn een beetje onbekend met het Scootjesielen. Tenminste, ik ben onbekend met het Scootjesielen. Ja, kijk. Kom je nooit? Nee, kom ik nooit. We staan nu in de file van Staren. We wisten niet correct even, hè, dat het Welmer nog even stuurde en ik net. Maar hij had dus gelijk in, zo van die zit hier stil. Nou, dat vind ik net netjes. Nee, vond ik niet netjes. Nee, vind ik net netjes. Zoek er omheen en toen blokte er me voor, hè? Ja, die Skoda Octavia man, die is een mooi misselijk figuur. Goeie. Scootjesielen. Ja, weer. Terug terug. Nog er ook? Ja. Het is er nice, hè? Dus, Ja, er was een pittige rijstijl op naar hier. De meesten is dat de meesten hier. Wat is sportstand? Ja, dit is sportstand. Ja, dan schakel het zelf schakelen, hè? Ja, zo. Leuk. Oh, leuk, hè? Die zwaait naar links. Ik heb hier parkeerd, denk ik, mooi in de baan zitten, hè? Zit je model? Wil je hier wel zitten? Hier? Ja. We zijn op die van start, hoe laat is het? Ja, bliksem 10 minuten nog. Ja, ga go hier. Ik zeg het, je moet gewoon rennen. Yo, ga go hier. Goeie. Wil je een kaartje? Voor Scootjesielen. Hoezo? Nou, anders komt ze er net in. Dat is al jaren zo. Ja, we komen hier nog net hier. Nee. Oké, nou, welkom in Staveren dan. Is hier voor betalen, joh? Ja, Een bullshit. nee. Ja, waarom voor betalen? Ja, dat is altijd al geweest. Ja, ik wil de reden weten, net van... Oh, zo. Nou ja, voor de onkosten denk ik sowieso en de organisatie en voor elke vrijwilliger die je stiert, die we leveren voor een vereniging, gaat er een x-bedrag weer naar de vereniging daar. Dus het is een win-win situatie. Zo. Nou, het gaat terug. Daar ben ik al heel blij mee. Hey, heel veel plezier. Succes. Dankjewel. Hoi. Nou, dat had ik net verwacht, want we vorige week bij Grauwhoek net betalen. Zien we daar heen? Nou, eerst een paar duiten nog kwijt. Hier ben ik al voor je, het is begonnen. Vertel je daarvoor? Maar wij varen zo heen dan? Hier is een rond show, of dat is de bedoeling? Daar ben je dan begonnen, hè? Al goed, ben je ergens begonnen nu? Daar ergens? Maar dan gaan ze die kant op. Ja, dan gaan ze waarschijnlijk naar zijn ton en dan gaan ze er omheen. Ja, ik weet het, waar gaan ze heen? Dat is een boekje. We zien hier met een boekje hier, hè? Is daar wat in te kijken? Ja, die schepen die komen uit de jaren 1900, tussen 1900 en 1930. Mooi, dat is belangrijk. Ja, je komt net? Ja. Ja, Ja. Zelf er ook wel wat verstand van hebben, of hè? niet? Nee, ik net zo bord. Nee, maar dat komt omdat je altijd achter dat ding zit natuurlijk. En dit is voor jezelf of? Ja, ik ga een YouTube kanaal. Oh, ik? Nou, juist een YouTube. Juist hebben wij maar Brechtje Vlechtje praten. Brechtje Vlechtje? Ja, dat is een vlogger, zei ze. Maar die was voor Omroep Friesland. Die helemaal in Fries uitdorsten, helemaal leuke kleren. Nou, die maakte er wel eens een show van. Nou je, leuk. Ja, hoe lang doet het nou, deze wedstrijd? Hoe lang doet het zo? Je compaan weet er ook wel wat van, toch? Jawel. Nou, hoe lang doet het ongeveer? Nou, het wordt ongeveer een uur of jouw. En dan, ik hoop jij er, dan is een Lemmer aan het mooie finish en dan hebben ze weer een paar punten bij. Ja, ik vind het mooi. Ik kan er net echt een beeld bij scheppen, maar het is wel leuk. Ja. Ja, wat vind je ervan? Nou ja, jongen, het is in ieder geval bij de meesten hier, hè? Het is hartstikke druk. Ja, het is de graad vol met meesten hier. Het is ook gezellig. Ja, is het gezellig? Ja. Had het ook gezellig een beetje getroffen? Ik ga nog net. Nee. Nou, deze vrouw vindt het heel spannend al, ja. Ja. Super spannend, hè? Nee, dat klopt trouwens net. Die twaalf is net snits, dat is een zwaan, dat is lang water. Is dat zo? Is het dan lang water? Nee? Ik weet het net, joh. Die letters, daar ken ik wel wat chocola van meidje, maar die logo, die hele man, waar komt zo bij? Ik weet dat de hele man heet, maar die zwaan, dat weet ik niet, hè? Wat is dit lang? Waarom je deze weer om? Wel in een vis.
Oh, hij staat erop tegen jongen. Mooi. Ja, hij hoort er gewoon op. Ik had hier gehad. Wat is dit al, jongen? Het is high-tech, hè? Is nog wel voor die trouwens, hè? Nee. Jongen, nou net een schotje, hè? Nou, waar hebben we hier? Hey, chauffeur. Ja, je maar film met dat ding, maar die oude laat opzolen. Een aardige meisje hier, hè? Ja, de meeste mensen zijn vriendelijk. Zeer vriendelijk, kijk. Ja. Ja, het einde van het scooterziel net mij maken. We wachten op een Scott. Had ik het. Maar dat Scott in het west, dus we is mij om een visje. Hoi. Hoeveel jaren verkeer bedoel nog? Nou, ik denk 1000. Is de techniek in orde? Ik zie de techniek in orde. Ja. En dat doet met de stoppenkant voor mensen, ook voor de boomval. Hey. Maar het is goed zien, man. Ja. Fantastisch. Lemmer. Bijna goed. Dat is misschien hoopt. Waar had er nog gewonnen? Wat zei je? Wie heeft er nu gewonnen? Landweer. Als ik het goed heb. Net de zwaan, hè? Ja, Ja. ja. En leuk om die onderlinge strijd te zien, hè? Erg mooi. Kon een beetje goed zien vanaf de kant. Ja, prima. Een hele mooie plek. Ja, heel kort op het water. Maar dat deed ik die eerste keer wel, maar hè? Best ik onmaat bij het Ik scootjes. ben, nee. Vroeger ben ik er wel best. We rennen er nog een beetje voor, we houden die mensen een beetje op. Oh, ja, die meisje. Die vrouw die zit heel leuk. En maar boos, jongen, al die haat in Nederland. Hè? Sfeer is goed. Ja, dat ben net geen onaardige meisje. Hè? Haat, Jan. Ja, ik vind het mooi. Ja, wel leuk. Wie bijzonder. Een leuk een beetje hond, denk ik. Die meisjes die moeten zich gewoon redden. Zo, wat een haast die meisjes, joh. Hier aan zou zijn, joh. Ja, hartstikke mooi. Dat mooi, toch? Hoe krijgt? Goed krijg. Ja, goeie chauffeur. Daar zit ik op Pokémon's. Pokémon. Nou, daarbij. Vond je het een leuk filmpje door aan toe omheen? Nou. Ja. Nou, wat rij ik uitweiden dan? Geel in de boom? Doe even. Ja. Ja, even een stukje.